Wij organiseren als Confederatie Bouw Limburg samen met het WTCW een tweedaags bekistingsevenement. En vandaag, donderdag, komen er een 120-tal studenten van de SIOS Hogeschool, afdeling bouwkunde. En die komen hier praktische oefeningen doen en ook een theoretische uiteenzetting in verband met zichtbeton, de betonconstructies en tenslotte ook waterdicht beton. Ik zal vandaag een beetje kennis maken met een aantal bedrijven die bekistingspanelen en allerhande toebehoren maken. Ik zal een beetje bekend geraken met de soorten toepassingen, de soorten materialen en de soorten bekistingstechnieken. En dan hebben we een aanlegpaneel. En een aanlegpaneel hangt altijd af van de dikte van uw wand. In dit geval is dat aanlegpaneel 55. In de ruwbouw wordt eigenlijk bekistingspanelen gebruikt wanneer dat we betonconstructies gaan maken. De bekistingen dienen dan om de beton tegen te houden, de mogelijkheid te geven om dus te verharden, zodat de constructie dan ook de nodige stabiliteit heeft. Ja, natuurlijk, dat is heel interessant. Zeker omdat dat ook te maken heeft met ons beroep later. Dus dat is wel iets interessants om te zien. Wij leren de praktijk, dus die mensen hebben veel theorie. Die hebben al enorm veel kennis, maar de praktijk wil nog altijd soms zeggen, kijk, hoe zit het in elkaar? Is het werkelijk zo? Hoe zetten we in elkaar? Er komt meer bij kijken soms als ze denken. Nu zitten we vast, nu zetten we aan de andere kant een schroef op. Wij vinden dat belangrijk als Confederatie Bouw dat er een goede samenwerking is. Enerzijds tussen het onderwijs en anderzijds de betonwereld en de aannemerswereld. En Limburg heeft nogal aardig wat bedrijven die bekistingspanelen maken. En de meest bekende zijn Cometal en Bicona. Die bedrijven komen hier inderdaad helpen met de praktische oefeningen en ook de uiteenzettingen geven. En daar zijn we hun heel dankbaar voor. Ik vind dat heel leuk, want ik heb eigenlijk zelf in de praktijk gezeten. Ik heb dat 27 jaar mogen doen en probeer mijn kennis door te geven aan die jongens van school. Ik zelf een zoon heb die die richting doet en ik vind dat vrij interessant. Ja. Ik vind het zeer goed zondag, dat ze, zeker voor mensen die nog niet zo heel veel ervaring hebben met bekistingen, dat die zien hoe dat het in de praktijk opgebouwd wordt.